Nou, vandaag ben ik aan het vissen met Rob Kuipers. We vissen op de statische manier op snoek. Het is eigenlijk al behoorlijk laat in de ochtend, want het was echt vanochtend een gekkenhuis. Dus we hadden iets van 6 aanbeten en 5 vissen gevangen. Waarvan 3 wat minder grote en uiteindelijk ook een snoek van 93. En Rob uiteindelijk een hele mooie vis van 1,10 meter. Die laten we jullie zo even bekijken. Ik zal het kort iets vertellen over het aas dat we gebruiken. Dat is in dit geval zijn het eigenlijk sardines die bij Rob uit de vriezer komen. Dat zijn deze. Die gaan gewoon eenvoudig weg met een takeltje. Varen we die uit, leggen we die neer. Die zijn in ieder geval het meest populair op het water waar we vissen. Wat het ook erg goed doet, is de makreel. Die we soms ook voorzien van een kleurstofje met een spray. Dat had Rob vorige week een enorme vis op, dus dat is ook iets wat we telkens blijven proberen. En we hebben dan ook nog de haring. Maar die gebruiken we om de paraplu vast te zetten als het echt hard begint te regenen. Maar daar ziet het vandaag niet naar uit. Een mooie van 93 op de sardine. Die gaat snel weer terug. Hoe lang is hierop? 1,10. 1,10 op de sardine. 1,10 op de sardine. Wij vissen eigenlijk met 2 manieren van onderlijnen. Dit is er eentje met de lus. Hij gaat als volgt: de lus over de start van de sardine in dit geval. En de haak die los schuift in de sardine. Zetten we vast. Trekken hem hier als het ware aan. En dan gaat deze los ervoor in.
Zo. We vangen net nog eentje van 80 centimeter. Die mag snel weer terug. Trip met Rob Kuipers. Het was een hartstikke leuke dag en dat voor tussen kerst en nieuw 2015 praten we nu over. Maar prachtig mooi weer, hartstikke mooie aanbeten, 6 vissen gevangen, slechts eentje verspeeld, dat hoort er ook bij. Het gaat natuurlijk lang niet altijd zo met statisch snoeken, maar als het eenmaal loopt en je zit op het juiste moment in het juiste bijtuurtje, kan het geweldig goed gaan. Dus nou, dit was de vlog voor deze keer. Vergeet zeker niet te kijken op www.deroofvis.nl. Like ons op Facebook of volg ons op Instagram. En tot ziens. Goede vangst.